Elke maand lichten we bij Binnenste Buiten een vogelsoort toe die je deze tijd van het jaar goed kan zien. En om te beginnen trappen we af met de tapuit. De tapuit is een vogel die je niet zo snel in je tuin zal zien en ook niet zo snel in de boom. Ze leven namelijk liefst op de grond in open terreinen, zoals de duinen en heidevelden. September is dé maand om ze te zien. Tapuiten die in het noorden hebben gebroed, trekken dan massaal door Nederland heen om hier even te pauzeren om voedsel te zoeken. En dat doen ze op een hele kenmerkende manier. Ze staan rechtop, stil, speuren om zich heen en trekken dan een razendsnel sprintje in horizontale houding om vervolgens een insect van de grond te pikken. De tapuit is een middelgrote zangvogel. Hij heeft een spitse snavel om al de insecten te kunnen eten en hij heeft lange, sterke poten om keihard te kunnen redden. Een ander belangrijk kenmerk is dat hij een witte stuit heeft en een witte staart met aan de onderkant een zwarte band in de vorm van een T. En die zie je vooral goed als de vogel van je afvliegt. In de zomer zijn de mannetjes grijs van boven met zwarte vleugels, zijn licht van onder en hebben een mooie oranje zweem op hun borst. En achter hun oog zijn ze zwart, wat een soort zwart maskertje is. Maar deze tijd van het jaar zien ze er anders uit. Ze zijn namelijk wat valer, waardoor ze best wel een beetje op de vrouwtjes lijken die bruin-grijs van kleur zijn. En die vrouwtjes, die hebben ook niet zo'n zwart masker. En er zijn nu ook heel veel jonge vogels. En als je heel goed kijkt, zal je zien dat die dus ook op vrouwtjes lijken. Maar aan de binnenkant van hun veren zijn ze wat zwarter. Tijdens de trek zal je tapuiten niet horen zingen, maar wel kan je ze soms kort horen roepen. Dat is dan een harde tjak of een kort fluitje. Luister maar. Het is misschien een kleine vogel, maar ze kunnen enorm goed vliegen. De vogels uit Scandinavië, IJsland, Groenland en mogelijk zelfs uit Oost-Canada trekken dus door Nederland heen. Ze vliegen meestal in de nacht en kunnen wel 300 kilometer achter elkaar vliegen. En de vogels uit Oost-Canada, die moeten 3500 kilometer over de Atlantische Oceaan vliegen om uiteindelijk via de Britse eilanden naar Afrika te gaan. Echt een ongelooflijke reis. Het is niet alleen een trekvogel, maar ook een broedvogel in Nederland. Hun nestje maken ze in konijnenholen op open plekken waar ook veel voedsel te vinden is. Maar helaas dreigt de tapuit te verdwijnen uit ons landschap. Hij staat namelijk op de rode lijst. Wil je meer weten? Ga naar binnenstebuiten.tv. Nu wordt het tijd om de tapuit zelf te gaan zoeken. Dus nog een aantal tips op een rijtje. 1. Ga naar open gebieden. Dus bijvoorbeeld duingebieden, heidevelden. Maar ook op het boerenland kan je de tapuit tegenkomen. 2. Kijk vooral omlaag. Want tapuiten die leven het liefste op de grond waar ze insecten kunnen vinden. 3. Ga op zoek naar losse groepjes rechtopstaande vogels. En let dan vooral goed op die kenmerkende manier van voedsel zoeken. Dus dat rennen, stoppen en pikken. Want zo kan je ook op grote afstand de tapuit herkennen. Heel veel succes met het vinden van de tapuit. Ik ben heel erg benieuwd hoeveel vogels jij bij elkaar zal zien. Vond je dit nou interessant en wil je nog meer leren over vogels? Abonneer je dan op dit kanaal en blijf op de hoogte. En natuurlijk, duimpje omhoog. En tot de volgende keer!